Welkom in de wereld van hellebrekers. In deze aflevering neem ik jullie mee bij Swimfun in Joure, het meest bezochte zwembad van Noord-Nederland. Ik ga binnen eens vragen voor welke technische uitdagingen zij kwamen te staan en welke technische oplossing Hellebrekers hiervoor heeft geboden. Ga je mee? Naast mij staat Evert-Jaap Kronemeijer. Hij werkt bij Swimfun. Kun je vertellen wat je hier doet? Ik zit in de technische dienst. Ik doe hier het dagelijks onderhoud en beheer. En kun je mij vertellen wat de technische uitdagingen binnen Swimfun waren? Wij hadden verouderde installaties en een te hoge energierekening. Vandaar dat we hellebrekers hebben ingeschakeld. Oké. Jan, kun je mij vertellen, wat doet Hellebrekers precies? Wij zijn goed in technische oplossingen voor de water- en lessietechniek en de industriële automatisering. Ik heb net met Evert-Jaap gesproken en hij gaf aan dat een van de uitdagingen binnen Swimfun was dat de installaties sterk verouderd zijn. Wat hebben jullie allemaal te vangen hier? De besturingstechniek, de warmtewisselaars, de zonnepanelen hebben we aangesloten, de zoutelektrolyse. En voor de rest hebben we allemaal nieuwe toepassingen aangebracht, zoals warmtepompen en de UV-installaties. Goeiedag, ik Hallo, ben Willeke. Ik ben Dita. Wat is er concreet veranderd binnen Swimfun sinds Hellebrekers hier de verduurzaming heeft gedaan? Nou, er is natuurlijk zoveel gebeurd dat met name het klimaat gewoon heel aangenaam is. Dat we geen last meer hebben van de chloorlucht in het bad. De temperatuur is heel prettig. Dus dan heb je het over comfort voor de klant, veiligheid, hygiëne. De beleving voor de klant is daardoor ook gewoon een stuk beter geworden. En dat is wat je wil. Nou, en natuurlijk hebben we een enorme besparing van het gasgebruik. Dat is substantieel minder geworden, meer dan gehalveerd. Wat heb je als zeer prettig ervaren, zeg maar, in het hele traject? Er werden goede afspraken gemaakt, de samenwerking was goed. Er werd creatief meegedacht. Een aantal van de werkzaamheden vond ook plaats in coronatijd. Ja. Dus het was ook moeilijk om bepaalde materialen aangevoerd te krijgen. Ja. Ja, en de communicatie daarover was heel prettig. Dus ondanks alle uitdagingen waar we voor stonden, is het hele traject toch heel voorspoedig verlopen. En Dita, hoe zie jij de toekomst tegemoet? Nou, in principe hebben we nu natuurlijk het hele complex nu goed op orde. Dat betekent niet dat we stil blijven zitten, ook Hellebrekers niet. Dus we gaan de volgende stappen ondernemen. Dus we zijn nu ook weer samen met Hellebrekers aan het kijken van wat kunnen we verder aan verduurzaming doen. We zijn aan het kijken naar het energiemanagement systeem, naar de mogelijkheden voor batterijen, zodat we energie kunnen opslaan. Dus we blijven niet stilzitten en we hebben Hellebrekers nog heel hard nodig. En eigenlijk alles wat jullie bij voorbaat bedacht hebben, dat is uitgevoerd, ja, en dat is gelukt. Dat is allemaal uitgevoerd en dat werkt naar volle tevredenheid. Nou, super, ja, om te horen. Ja. Mooi om te zien dat Hellebrekers en Swimfun beide trots zijn op de samenwerking. Dat voel je hier ook, bij de collega's en ook bij de bezoekers. Heb jij voor ons de volgende technische uitdaging? Neem contact op met Hellebrekers.